Hallo. Hey. Hi. Hey. Mogen we even storen? Ja, op zich wel, ja. Want we waren eigenlijk een beetje verdwaald. Ja? Hi, ik ben Bas. Noah. Noah. Hi. Noah, zijn we hier op privéterrein? Of? Het is privéterrein Oh jee. vanaf die weg daar. Oké. Dit hoort bij die twee huizen daar. Is dit jouw camper? Nou, het is bijna een camper. Het is nu nog een bus. Maar hopelijk over 2 dagen is het een camper. Over 2 dagen. Oké. Nee, we zijn al heel eind. Ik ga met mijn vriendin een half jaar lang reizen. Naar Lekker, Spanje, man. Portugal en Marokko. En de bus in maat gekocht. En we zijn bijna klaar met de verbouwing. Dus, Wij maken een programma gebaseerd op toevallige ontmoetingen. Dat heet Onderweg bij Ja. L1, de Limburgse Omroep. Oké, ja. Ken je het? Leuk. Nee, ik ken het niet, maar ja, heel leuk. Ben je een Limburger? Woon je Nee, in? ik ben de vriend van de ouders die hier wonen. Oké. Maar ik kom oorspronkelijk uit Enschede, maar L1 staat hier wel vaak aan. Dus, Oké, nou dan zullen ze het vast kennen. Maar waar kwam dat plan ineens vandaan om te gaan camperen? ja, ik met heb je vriendin? Mijn studie wat sneller gedaan dan normaal gepland was. Toen was er opeens een half jaar vrij. Toen dachten we van, ja, wat gaan we doen? We willen wel gaan reizen. En dan kan je natuurlijk een paar maanden naar Azië gaan en daar een beetje rondreizen, wat ook heel leuk is. Backpacken of zo? Backpacken, maar wij dachten van nou, laten we gewoon investeren in een bus en die gaan ombouwen en nou, zijn we bijna klaar. En gaan we straks een half jaar lang weg, dus dat is wel heel mooi. Wat een cool ding, man. Ja, kijk maar even rond. Het is nog niet helemaal klaar, maar het is Och nee, kijk nou toch. fornuis erin, water is bijna klaar, koelkast zit erin. Ja, maar hoe leuk is dat kastje? Ja, dat is een oud kastje hebben we opgehaald hier ergens in de buurt, gewoon tweedehands. Dus ja, we zijn wel blij met het resultaat tot nu toe. We zijn nu bezig met de schootjes. Mijn vriendin ligt sinds gisteren ziek op bed, dus het is nu even in mijn eentje klussen. Maar Wacht. ja. Voordat de hele vloer vol met schroefjes ligt. Griepje of zo? Ja, een griepje ligt ze mee op bed. Ik hoor dat bij meer mensen op dit moment. Ja? Ja? Oké. Hé, maar wat grappig, ook met dat raampje. Ja, toch? Maar dat is dat jouw oog of is dat het oog van je vriendin? Die zegt daar kunnen we nog een raamwerkje omheen maken zo. Ja, de bedoeling is een beetje, omdat je ziet overal van die schootjes hier. Ja? En die schootjes die moeten dan vervolgens aansluiten op die lijst. En anders heb je zeg maar een verschil in diepte. Het is een regelwerkje eigenlijk. Precies, Dus ja. Om een beetje een diepte te overbruggen is het. Ja. Maar ja, dat is een beetje waar we nu mee bezig zijn. Dus je hebt nog 2 dagen? Nou, hebben de afgelopen paar dagen een beetje lopen uitstellen, moet ik zeggen. Ook al mijn vriendin was ziek geworden, dachten van laten we maar 1 dagje later gaan. En we hebben niet heel veel haast, dat is ook lekker. Jullie hebben geen afspraken gemaakt met mensen of zo? Nee. We gaan gewoon richting het zuiden rijden. En we hebben afgesproken dat we de warmte lekker gaan opzoeken in de winter. En ja, dat is een beetje het plan wat we hebben. Gaaf, meer man. is er niet. Maar Ja. dit is toch, zo'n heel oude bus is er nog niet, hè? Nee, uit 2011 komt de bus. Dus het is best kwalitatief nog best goed. We dachten ook, ja, als je dit doet, dan kan je net zo goed een beetje een goede bus kopen. Want je investeert er natuurlijk wel wat in. En het is ook niks als hij na een paar duizend kilometer ermee ophoudt natuurlijk. Dus, Het is dat. Hey, en wil je dan na de trip, wil je hem dan weer van de hand doen? Of, Nee. Nou, Gebeurt vaak, hè? Ja, dat gebeurt ook. We zien ook wel dat je met best wel een aardige winst het ding weer zou kunnen verkopen. Op Marktplaats zien we ook al vergelijkbare bussen voor echt wel een aardige prijs erop staan. Maar wij hebben een beetje van, we gaan het zo lang houden, zolang we er plezier van hebben. En ja, dan kunnen we misschien ooit nog met winst verkopen, maar misschien ook niet. Misschien vinden we het nog jaren leuk om dit te doen. En misschien voor hetzelfde geld beslissen we om ooit nog een nieuwe bus te maken en deze te verkopen. Ja, maar dat is wel leuk. De beste vriendin van mijn vriendin die heeft hetzelfde gedaan in de coronaperiode. Dus dat is ook wel een beetje een inspiratie. Ik vind het helemaal te gek. Ja. Ik vind het echt fantastisch. Is het niet zo dat je erin moet kunnen staan om een camper kenteken te krijgen? Klopt inderdaad. Je moet aan nou is dat in mijn geval niet zo moeilijk. Ja, ik pas net. Ja? Het scheelt niet veel bij mij. Ja. Mijn vriendin is een stukje kleiner, dus dat scheelt. Maar je moet inderdaad aan een
eisen voldoen. Een beetje een boot. Ja, toch? Het idee van een boot. Ja. En dat? Wat is dat, Noah? Ja, dit was de originele vloer die erin zat. En we hebben de vloer vervolgens omgedraaid omdat de kant die nu onder ligt, dat was eerder de bovenkant als het ware. Die was beschadigd. We hebben hem opgeschuurd, gelakt en er was nog een gat in de vloer. Dus hebben we met stenen die we nog van het strand hadden, hebben het opgevuld en met voegsel en zo gedaan, een paar dagen geleden. Dus. En dat zijn niet toevallig stenen van een strand waar jullie leuke herinneringen aan hebben? Nou, die heeft mijn vriendin ooit gevonden. Dus, ja. Nou, meer een herinnering van haar, daar was ik niet bij. Maar ja, vonden we wel een leuke toevoeging op die manier. Heeft nog iets persoonlijks. En hier hebben we ook een koelkast in zitten, als je het zou willen zien. Ja, tuurlijk. Wel, Dus hier kunnen we een Elektra, dat zit dan hier vervolgens onder. En dan, is dat er eentje die het ook op gas doet, bijvoorbeeld? Nee, dit is allemaal op Elektra. Alles Elektra. Kijk, we hebben hier twee accu's in zitten. Oh, ja. Moet ik even loshalen. Twee accu's kijk, in en dan zitten. pas. En super cool. Ja, en op die manier kan je alles als het ware van elektriciteit voorzien. Ook de spotjes hierboven. Dus, dat zijn ledjes natuurlijk. Ja, alles op 12 volt. En we hebben een zonnepaneel op het dak. En walstroom, dat zijn als het ware de twee energiebronnen die we hebben. Een zonnepaneel, dat doet het goed op zulke dagen zoals nu. Ja. En een walstroom, dat is iets dat je gewoon een kabel kan verbinden aan een laadpaal op een camping bijvoorbeeld. En dat zorgt er ook voor dat de accu's weer opgeladen worden. Wow. Dus, it's a real handyman. Ja, intussen hebben we veel geleerd met z'n tweeën, moet ik zeggen. Was je al handig? Helemaal niet? Ja, ik wil niet zeggen dat ik onhandig was, maar ik had niet veel ervaring met klussen. Maar je begint eraan. Nee, ik bedoel, als je dat met z'n tweeën zo aandurft, dat is toch hartstikke leuk. Maar dat scheelt veel met LED's, hè. Ja, precies. En alles is nu op 12 volt, dus dat is gewoon net wat makkelijker. Je kan ook alles op 230 of 220 volt als binnen doen. Dat is toch allemaal wat ingewikkelder. Dus. En Ben, kijk. Ze zijn, dit is real camping. Dit is... Oh yes. Good morning campers. Ja, nee, wacht. Heb je een toiletje? Nee, nog niet. Gaan we nog doen. Zo'n porta potty? Ja, of een emmer. Het is een beetje, het is ook een beetje het charme van het kamperen natuurlijk. Hè? Ik bedoel, het is een beetje luxe kamperen, maar... Ik weet niet hoe groot jouw vriendin is, maar past dit voor jou? Nou, dat is ook wel een verrassing. Moet je heel even aan de kant hoor. Maar, ja? Kijk, dit past voor mij niet, maar we hebben het zo bedacht dat we het bed zo kunnen uitschuiven. Oh. Dat loopt hij nu even een beetje aan ergens. Nou, we kunnen het bed in ieder geval uitschuiven. Hoor. Dan komen hier nog 2 kussens te liggen en dan kunnen we in de lengte liggen. Dit bed komt normaal tot hier, maar dat loopt nu een beetje aan. Dus we kunnen in de lengte liggen, want de meeste mensen die zoiets maken, die liggen in de breedte. Alleen, ik ben net te lang hiervoor. Ja. Dus, maar, ik zie, jullie hebben ramen ook in de deuren. Ja. Als je hem dan met zijn kontje ergens richting de zee parkeert. Ja, jong, dan, dat is toch... Ja, dat was een beetje ook wel een van de dingen waar wij van aan het dromen zijn. Om 's ochtends de deuren open te zetten en met een kop koffie en een kop thee lekker... wakker te worden met het geluid van de zee op de achtergrond. Dus, en het uitzicht natuurlijk. Wat voor studie heb je gedaan? Bedrijfseconomie in Amsterdam. Dus, Oké. Ja. En je was wat eerder klaar, zei je, dan verwacht. Meestal is het andersom. Hoe heet je vriendin trouwens? Annemarie. Annemarie? Annemarie. Annemarie. Annemarie, die studeert ook nog? Of zit die in between? We hebben elkaar leren kennen in Amsterdam, het studentenhuis. Wonen we samen met 12 anderen nog. En toen was zij een half jaar later klaar met de studie. En toen is ze samen met een vriendin een bedrijf begonnen in keramiek. Dus die geven veel cursussen aan kinderen onder andere, maar ook volwassen mensen geven ze op de dinsdag en donderdagavond cursussen. Atelier Anne Rose heet het, dus dat is wel leuk om te weten. Maar, wat voor studie heeft zij gedaan dan? Ja, zij heeft in Amsterdam gezondheid en leven gedaan, dus dat is weer totaal iets anders. Ja. Maar die heeft toen al snel het besef gehad van dit is niet iets voor mij om in deze sector aan de slag te gaan en ik wil eigenlijk doen wat ik echt leuk vind. En dat is ze gaan doen met haar vriendin Roos. En jij adviseert haar ook een beetje bedrijfseconomisch? Dat zou goed zijn om te doen inderdaad. Maar als ze vragen heeft, dan kan ze altijd bij me terecht en dat weet ze ook. Maar nee, ik vind dat heel mooi dat ze is gaan doen wat ze echt leuk vindt. En de meeste mensen die gaan natuurlijk vanuit de universiteit direct door naar het echte werkleven, zeg maar. Ja, maar dit is wel living the dream, toch?
En niet Dream Your Life. Nee, dit is wel... ik moet zeggen, de afgelopen maanden hard geklust en de laatste dagen zijn nu aangebroken, dus we zijn bijna klaar om te gaan. Maar als we straks weggaan, dan gaan we een paar hele mooie maanden tegemoet. Dus, ik ben ervan overtuigd. Ik denk dat het heel goed gaat komen. Wat een leuk ding, man. Ja. Krijgt het busje ook een naam? Ja, dat is wel wat de meeste mensen doen, maar ja, ik heb ook wel een beetje het gevoel dat zo'n naam vanzelf tot stand moet komen. Precies, ja.